Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Paul Pennycook is de nieuwe directeur van het Curaçaose Toerismebureau. Dat is gisteren in de ministerraad besloten. Pennycook neemt in ieder geval voor de komende 3 jaar de leiding van het toerismebureau over. Hij zal erbij worden bijgestaan door een counterpart uit Curaçao die na 3 jaar de leiding op zich neemt. Belangrijke taak voor Pennycook is het toerisme op Curaçao aantrekkelijker te maken. Hij heeft ervaring opgedaan in Jamaica en met zijn aanstelling is een einde gekomen aan een zoektocht van een lange periode waarin Hugo Clarinda als interim directeur de leiding over het toerismebureau op Curaçao had. De chauffeur van een aanhangwagen heeft gisteren de ingang van het Enya-gebouw geblokkeerd. 2 weken geleden raakte hij met een aanhangwagen en 2 luxe auto's die erop stonden in het water bij de Nieuwe Haven. Hij wil dat Enya betaalt, de verzekeringspremie uitbetaalt, maar volgens Enya moet er nog nader onderzoek worden gedaan naar de toedracht van het ongeval. Ze hebben daartoe aangifte gedaan bij het Openbaar Ministerie. Darius Plantijn, voorzitter van de onderwijsvakbond CITEC, is boos op de overheid. Die hebben volgens hem besloten dat het schoonmaakbedrijf niet meer 5 dagen in de week zorgt dat de klassen, toiletten en andere zaken op scholen schoon zijn, maar nog maar 2 of 3 keer per week. Dit heeft volgens hem gevolgen voor de hygiëne op de scholen. Hij raadt de ouders aan daar rekening mee te houden en doet een oproep aan de overheid om deze beslissing terug te draaien. De sluiting van Hotel Veneto heeft geen directe gevolgen voor het toerisme op Curaçao. Dat zegt interim-directeur van het Curaçaose Toerismebureau Hugo Clarinda. Volgens hem had het hotel de laatste tijd vooral heel veel medewerkers van de volbasis in het hotel. Niettemin vindt hij het treurig dat een hotel sluit. En over een ander hotel, wat inmiddels ook al een tijdje dicht is, het Plaza Hotel, liet Clarinda weten dat er nog geen duidelijkheid is over de toekomst hiervan. Het Curaçaose voetbalelftal onder leiding van Remco Bicintini is druk aan het trainen voor de wedstrijd tegen Grenada. Die staat op 10 september gepland en is een kwalificatiewedstrijd voor de CONCACAF Nations League toernooi. De spelers zijn de afgelopen tijd op Curaçao gekomen. Ze trainen in het stadion Ergilio Hato en iedereen kan komen kijken naar de trainingen van 6:30 tot 8:30. En zoals gezegd, 10 september is de belangrijke wedstrijd. Japan werd eerder deze week getroffen door een krachtige tyfoon. Gisteren is het land getroffen door een aardbeving in het noordelijke gedeelte van het eiland Hokkaido. Het was een aardbeving met een kracht van 6,6 op de schaal van Richter. Vele huizen zijn vernield. Er zijn 9 doden aangetroffen, maar gevreesd wordt dat nog veel meer mensen het leven hebben verloren als gevolg van deze aardbeving. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.